Een korte en snelle tip over het aanpassingspenseel. En het aanpassingspenseel, dat vind je hierboven. En dat stelt je in staat om veranderingen te maken aan bepaalde delen. En die bepaalde delen doe je door middel van een selectie te maken. Je schildert eigenlijk eerst het vlak waar je iets wil veranderen en dan ga je het veranderen. Als je gaat schilderen, zorg je natuurlijk dat hieronder geselecteerde masker overleed tonen aanstaat. Want als je dan gaat schilderen, dan zie je dat er in dit geval een mooie rode streep ontstaat. En vink je dat uit, dan zie je die streep niet. Dus je weet niet waar je aan het schilderen bent. Nou, nu is dit een mooie rode streep en dat is de snelle tip van vandaag. Wat nou als ik hier op het rood aan het schilderen ben? Dan valt het eigenlijk niet zo op wat ik nu wel en wat ik nu niet geschilderd heb. Om dat te veranderen kun je op shift en o drukken. En je ziet het: alles wat rood was, is nu groen. Dit is nou mijn selectie. Dus ben je met rode tinten bezig, dan zou je met een groene kleur kunnen schilderen. En ben je met een groene kleur bezig, kun je natuurlijk gewoon in de rode tinten schilderen. Dat is handig voor ons fotografen, maar eigenlijk is dit bedoeld voor mensen die kleurenblind zijn, die hebben voornamelijk moeite met rood of groen en zou dan kunnen kiezen tussen een van de twee. Houdt het daarop? Nee, want druk je nog een keer op Shift O, dan zie je dat het een soort van grijs wordt. Eigenlijk wit, maar net niet. Um, dit is makkelijk als je bijvoorbeeld veel met donkere uh, delen werkt. En druk je nog een keer Shift O, dan wordt het heel donkergrijs in de achtergrond en in de rode schaduw niet zo goed te zien. Maar schilder ik bijvoorbeeld over de banaan, dan zie je het al een stukje beter. Dit is juist het omgekeerde van het bijna wit. Dit is bijna zwart. En druk je nog een keer op Shift O. Dan ben je weer terug bij het begin en is alles weer rood. En zo makkelijk is het om jouw kleur te wijzigen van dat masker overlay. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. Doei doei!